Helma, we zijn hier vanmiddag in het Veenweidegebied bij onze nummer 3, Martin Dijkstra, een biologische boer die heel erg bezig is met een pilot voor het Veenweidegebied. Wat valt je op als je vandaag de berichten hoort waar Martin mee bezig is? Nou, daar heb ik heel veel waardering, want ik denk dat we van zo'n pilot heel veel kunnen leren. Vooral in dit gebied, in de provincie, misschien zelfs ook wel voor de rest van Nederland. Maar ongelooflijk interessant als we kijken naar pijlbeheer, als we kijken naar hoe hij met weidevogelbeheer bezig is. Ja, leerzaam. Leerzaam. Er werd gesproken over de duur van pilots. Daar was met name het waterschap van mening van, geef ons de tijd. Is dat jouw ervaring ook in de rest van Nederland geweest met die pilots voor Veenweide? Nou, dus er lopen natuurlijk nog heel veel pilots in verschillende gebieden in Nederland. En wij moeten inderdaad oppassen dat we een pilot niet te krap maken qua tijd. Want zeker als we het hebben over landbouwgrond, als we het hebben over de omgeving, dan heb je wat langer nodig om te kijken wat de effecten zijn. Neem bijvoorbeeld afgelopen jaar, dan hebben we gezien dat er aan de voorkant heel erg nat, vervolgens heel erg droog. Toen kwam er ook nog eens een hele hete periode achteraan. En ook dat soort momenten moet je meenemen in de pilot. Helder. We hebben op dit moment ook heel veel gesprekken over het imago van de boer in Friesland. Er werd door een van de gesprekspartners, ik meende de Milieufederatie, gezegd, we mogen best wat trotser zijn op de producten van de boer. En de Friese voedselmakers is al aan de orde gekomen op onze landbouwbijeenkomst. Hoe kijk jij daar tegenaan? Nou, ik ben het helemaal mee eens. Boeren moeten echt trots zijn op datgene wat zij produceren. We hebben een land- en tuinbouwsector in Nederland, maar ook in Friesland, van wereldfaam. Er wordt met heel veel belangstelling gekeken naar de wijze hoe onze Nederlandse boeren en tuinders voedsel produceren. Dat is kwalitatief goed tegen een betaalbare prijs. En daar moeten we gewoon hartstikke trots op zijn. En dan verbaast het mij wel eens dat als ik bij de supermarkt voor de schappen sta, dan moet ik echt zoeken waar een product vandaan komt. Dat moet met grote letters, made in Holland of geproduceerd in Friesland, hier bij de boer om de hoek. Dat is gewoon fantastisch en laten we die trotsheid met elkaar delen en verder uitdragen. Oké, dat is weer een goede boodschap voor het Friese. Ten slotte nog even iets over de visie van Carola van Schouten. Want die kwam natuurlijk ook even voorbij toen jij een beetje de Haagse ontwikkelingen schetste. Hoe kijkt de VVD in Den Haag op dit moment aan tegen de visie van Carola? En met name, wat kunnen wij er in Friesland hiermee? Ja, nou, de minister heeft een visie gepresenteerd waarin ze toe wil in 2030 naar kringlooplandbouw. Dat betekent het sluiten van kringlopen, dus de gewassen, roulatie en dergelijke. En zij wil een zorgvuldiger gebruik van de bodem, van grondstoffen, meststoffen, reststoffen. En ik denk dat dat een heel mooi uitgangspunt is. Het is een visie met ambitie, heb ik ook al tegen de minister gezegd. Maar als je ambitie toont, dan vraagt dat ook lef. En deze visie vraagt lef om te zorgen dat boeren ook die kringlopen kunnen sluiten. En dat is op dit moment wel de beperkende factor. Want als we bijvoorbeeld de mestwetgeving nemen, nou, daar lopen boeren tegen heel veel beperkingen aan. Vanmiddag hebben we kunnen zien dat Martin hier wel mest bovengronds uit mag rijden. Maar dan moet hij aan zoveel voorwaarden voldoen. Terwijl hij weet, terwijl we met elkaar weten, dat het eigenlijk veel beter is voor de bodem, het bodemleven, als je niet die bodem doormidden hoeft te snijden om mest toe te dienen. En zo zijn er echt heel veel voorbeelden. Dus deze visie vraagt lef van de minister om te zorgen dat er meer ruimte komt in die mestwetgeving. En wij mogen van de VVD in Den Haag verwachten dus dat jullie vinger aan de pols houden als het gaat om die regeldruk, dichtheid, dat jullie daar nog wel eens even met een kritisch oog naar gaan kijken. Zeker weten, daar zijn we echt al een aantal jaren ook mee bezig om te knokken voor meer ruimte in die mestwetgeving. Waarom? Omdat we zien dat boeren tegen heel veel beperkingen aanlopen. Aan de ene kant mogen ze kunstmest aanvoeren, chemisch gemaakt, een chemische procedé, terwijl ze het mest van de buurman niet mogen gebruiken op de akkers. En dat is natuurlijk de omgekeerde wereld.